ATS HTTV. Happy Sabbath, everyone. Gezegende Sabbat allemaal. Happy Sabbath, everyone. Gezegende Sabbat. All right, this morning we're going to be looking at, I hope you have your Bibles, Ik hoop dat u Bijbels mee heeft. because you need, in these last days of Earth's history, Want in deze laatste dagen van de geschiedenis van deze aarde you're only going to have the Bible. zul je alleen de Bijbel hebben. You're not even going to have your cell phone. En ook geen mobieltjes meer. They're going to take all that from you very soon. Want dat zal heel spoedig afgenomen worden. They're going to take it, you're only going to have your Bible, U zult alleen uw Bijbel hebben. and they're going to take that. They're going to take your Bible. En wanneer ze uw Bijbel pakken. They're going to take your cell phone as well. En je telefoon. And whatever you didn't put in your brain, En dan heeft u alleen nog datgene wat in uw hersenpan zit. whatever you didn't fortify your mind with, Waarmee u uw geest heeft versterkt. it will show in the day of your trial. Zal dan zichtbaar worden. God's people are to be people of the book. Gods volk moeten mensen zijn van het boek. They should know the Bible like the back of their hand. Ze moeten de Bijbel kennen zoals de achterkant van hun hand. And some want to play church, En sommigen willen alleen kerk spelen. and others are trying to get serious about church. En anderen willen echt serieus worden wat de gemeente aangaat. I say this to you because the world we live in En ik zeg dit omdat de wereld waarin we is leven now in the image of the beast. zit nu in de fase van het beeld van het beest. This is not a figment of our imagination. Dit is geen fictie meer, dit is geen voorstelling meer. The United States of America De Verenigde Staten van Amerika have now moved towards the end time events for the time of trouble. zijn nu in de eindtijdfase voor de tijd van benauwdheid. Things that we heard 30 and 40 years ago Dingen die we 30, 40 jaar geleden hebben gehoord, are happening rapidly right now. gebeuren in snel tempo nu. Since 2020, when we had the great pandemic, Sinds 2020 met de pandemie. before that time, everybody thought that they had plenty of time and that no time of trouble was on the horizon. Voor die tijd dacht iedereen, oh, de moeilijkheden zijn nog lang niet aan de horizon te zien. But God let things go, Maar God liet dingen ontwikkelen. and in one major event, En in één grote gebeurtenis the whole world zagen we de hele wereld. The whole world turned towards the time of trouble period. De hele wereld gaan naar de tijd van moeilijkheden toe. Brothers and sisters, Broeders en zusters, you may not want to believe it. misschien gelooft u het niet. My job is only to preach to you as a witness. Mijn werk is alleen om u te prediken als getuige. If you want to wrangle or contangle, go right ahead. Wanneer u verder wil gaan zoals het gaat en het verder laat kabbelen, is het uw keuze. But I am telling you on the authority of the Word of God, Maar met de autoriteit van Gods woord zeg ik u, this dit is it. is het. There is no A.T. Jones in Congress. Er is nu geen A.T. Jones in het congres. There zoals is toen. nothing preventing the issue of Sunday observance in America. Er is niets in de weg voor zondagsheiliging in Amerika. The event so long doubted by God's people. Deze gebeurtenis weten we zo lang van als Gods volk. So long put to the side by men in high places. Sommigen zetten het aan de kant. Het wordt uitgewerkt door mensen in hooggeplaatste posities. That the very event that every one of us should be fortified and ready for En de gebeurtenis waar iedereen van ons versterkt en klaar voor zou moeten zijn, is about to take us all by surprise. gaat ons allemaal bijna nog door verrassing overweldigen. The ministers used to preach and warn us about this very time, En predikanten hebben ons gewaarschuwd al die tijd. begging us to be right with God, begging us to have our lives in order, En hebben gesmeekt van, maak je leven in orde met God. begging us to come out of the world and not be in the world and not love this present world, Kom uit de wereld en heb de wereld niet lief. and calling sin by its right name. En ze noemden zonde bij de ware naam. But now, Maar nu, the event is here, maar de gebeurtenis komt, but God's people are not ready. maar Gods volk is niet voorbereid. But ready or not,
Maar of we klaar zijn of This niet, time deze tijd, is deze coming. keer, Probation zal de genadetijd for Adventists voor Adventisten and for the world en voor de wereld is about to close. staat op het punt om te And the sluiten. Spirit of the living God En de geest van de levende is being God withdrawn. wordt And we're teruggetrokken. watching it. En we zien het We're seeing it in the gebeuren. world. We're seeing it in the strife. We're seeing it in the tilments that are taking place. We zien het in al die dingen, die facetten die plaatsvinden. And where are the voices? Where are the watchmen? En waar zijn de stemmen? Waar To zijn de warn God's wachters? people of this danger. Om Gods volk te waarschuwen. Where are tegen deze those that dingen? should be wide awake, standing at the post of duty? Waar zijn diegenen op de post van plicht? Many Velen are now resting. ze rusten nu. Many have been laid to sleep. Velen zijn te rusten gelegd. We're in serious times. We zijn in hele serieuze tijden. I cannot overemphasize. Ik kan dat niet sterk genoeg benadrukken. This time, I like you to. We're going to have a word of prayer. We zullen bidden We're going to claim the promise en we zullen een belofte claimen. of John 16:13. Johannes 16, vers 13. The Bible tells us, De Bijbel zegt ons, howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. wanneer hij, de geest der waarheid, gekomen zal zijn, zal hij u in alle waarheid leiden. Want hij zal niet uit zichzelf spreken, maar dat wat hij hoort, zal hij spreken en in de toekomst zal hij u verkondigen. Let us pray for a moment. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, this is not my time, Heer, dit is niet mijn tijd. it is thine. Het is uw tijd. Make your word a lamp unto our feet Maak uw woord een lamp voor onze voet and a light unto our path. en een licht op ons pad. Give us light shining from the most holy place of the heavenly sanctuary. Geef ons licht die schijnt uit het allerheiligste. Give us understanding in the urgency of the time we're in. Geef ons begrip en urgentie van de tijd waarin we leven. And let not our names be taken out of the book of life. En laat onze namen niet uitgewist worden uit het boek But may des we make our levens. call and election sure while we yet live and while breath is in our body. Maar mogen wij onze roeping vastmaken zolang we nog leven. Please abide with us now. Heer wil met ons zijn nu. Not my will, Niet mijn wil, thy will be done. maar uw wil geschieden. And we address our prayer to the most holy place of the heavenly sanctuary. Wij adresseren ons gebed naar het heiligste in het heiligdom. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. In Revelation chapter 7, In Openbaring 7 the Bible says, zegt de Bijbel, and after these things. hierna, Now, folks, I was told I have 40 minutes. They're trying to give me an hour in mercy, but let me just remind you, ja, ik heb tot 1:30 gekregen. in love, In liefde zeg ik dit. your time Uw tijd should be caught up zou gebruikt moeten worden knowing the Bible like you never knew it before. om de Bijbel te kennen zoals u hem nooit voor die tijd heeft gekend. You should not worry about your time. En u moet niet zo bezorgd zijn over uw tijd. But I understand. Maar ik I begrijp, understand the order and the organization. is orde, er is organisatie. And I'm not going to knock that. En ik ga dat niet nalaten. But Ik I'm ga telling netjes you, luisteren. your time, Maar ik zeg u dat uw my tijd, time, mijn tijd, is running out. is bijna uit. You keep neglecting the study of God's word. Als u blijft om de studie van het woord te negeren, You keep coming to church trying to pacify a guilty conscience. om alleen naar de kerk te komen om een schuldig geweten tot rust te brengen. And if you don't get beyond that, you're going to lose your soul. Als u niet verder gaat dan dat, zult u uw ziel verliezen. We have too much light We hebben te veel licht as a people als volk to gekregen be playing games. om spelletjes te spelen. Now I'm just talking to you. Ik spreek met u.
If I don't come back here, that's okay. Als ik hier niet terugkom, is het oké. I hope I can come back. Ik hoop dat ik terug kan komen. You'll decide that after the sermon. And I know I got friends and I have enemies. I have all kinds. Ik heb vrienden en vijanden. I have the pretenders En ook diegenen die doen alsof. and I have the hypocrites. En de hypocrieten. But honestly speaking, Maar eerlijk gezegd, because of what we're about to deal with, maar datgene waar we heel gauw mee te doen zullen krijgen. if you only knew Als u alleen wist how close you are, hoe dicht u hiervoor staat, you would not waste any time. zou u geen tijd verliezen. None of us know how long we got to live. We weten geen van allen hoe lang we te leven hebben. And after these things, Revelation 7:1, Openbaring 7 vers 1. and after these things I saw 4 angels standing on the 4 corners of the earth, holding the 4 winds of the earth. The wind should not blow upon the earth, nor the sea, nor any tree. Hierna zag ik 4 engelen staan op de 4 hoeken van de aarde. Ze hielden de 4 winden van de aarde tegen, opdat er geen wind zou waaien op de aarde of op de zee of tegen enige boom. Revelation 7:2, Vers 2. and I saw another angel ascending from the east, En ik zag een andere engel opkomen. Hier staat van waar de zon opgaat. In het Engels staat van het oosten. having the seal of the living God. Met het zegel van de levende God. And he cried with a loud voice to the 4 angels to whom it was given to hurt the earth and the sea. En hij riep met luide stem tegen de 4 engelen aan wie het gegeven was de aarde en de zee schade toe te brengen. saying, hurt not the earth, En zij brengt geen schade toe aan neither de the aarde. sea nor the trees, En ook niet aan de zee en de bomen. till we have sealed the servants of our God in their forehead. Tot wij de dienaren van onze God aan hun voorhoofd verzegeld hebben. Verse 4, and I heard the number of them that were sealed. En ik hoorde het aantal van hen die verzegeld waren. And there were sealed 144,000 of all the tribes of the children of Israel. 144.000 waren er verzegeld uit alle stammen van de Now, in order for Israëlieten. you to understand what I'm talking about this morning, Ik wil dat u begrijpt waarover we spreken and because of vanochtend. translation, I don't have time to show the PowerPoint because it takes time to read everything. En vanwege vertaling kan ik niet de hele PowerPoint gebruiken, want dat zou te veel tijd kosten. You must have an experience of seeing Jesus U heeft de ervaring nodig dat u Jezus ziet. high and lifted up. Hoog en verheven. Turn me to Isaiah 6. Laten we naar Jesaja 6 gaan. In Isaiah chapter 6, Jesaja 6. let's look at verses 1 through 8 together. En dan kijken we naar de eerste 8 versen samen. Isaiah 6, Jesaja 6, 1 through 8. 1 tot 8. In the year that King Uzziah died, I also saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up. In het jaar dat koning His Uzziah train filled stierf, the temple. zag ik de Heere zitten op een hoog en verheven troon en de zomen van zijn gewaad vulden de tempel. Above it stood the seraphims. Seraf stonden boven hem. Each one had 6 wings. Ieder had 6 vleugels. With twain he covered his face. Met 2 bedekte ieder zijn gezicht. With twain he covered his feet. Met 2 bedekte hij zijn And with voeten. twain he did fly. En met 2 vloog hij. And one cried unto another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. De een riep tot de ander. De deurpin en de drempel schudden door de stem van hem die riep. En het huis vulde zich met rook. En hij zegt, heilig, heilig, heilig. For the whole earth is full of his glory. Wait. Here is a different one. Oh ja, heilig, heilig, heilig is de Heer van de legermacht. En heel de aarde is vol van zijn heerlijkheid. Then flew one of the seraphims unto me. Which Right. verse is that? Yeah, verse 6. Vers 6. Then flew one of the seraphims unto me, Maar een van de serafs vloog naar mij toe. having a live coal in his hand, which he had taken with the tongs from off the altar. En hij had een gloeiende kool in zijn hand, die hij met een tang van het altaar had genomen. And he laid it upon my mouth, Daarmee raakte hij mijn mond and he said, aan. Lo, this has touched thine lips. En zei, zie, deze heeft uw lippen aangeraakt. Thine iniquity is taken away, Zo is uw misdaad van u geweken and thy sins purged. en uw zonde verzoend. Also, I heard the voice of the Lord say, Daarna hoorde ik de stem van de Heer. Hij zei, Whom shall I send? wie zal ik zenden? And who will go for us? Wie zal er voor ons gaan? Then said I, Toen zei ik, Here am I, zie, hier ben ik. send me. Zend mij. That call in Isaiah 6, 1 through 8
deze oproep in Jesaja 6 vers 1 tot 8 is a call to ministry and service. is een oproep voor dienst It is, in not Gods werk. it is not just a call to be an officer in the church. Niet zomaar om een leidinggevende te zijn in de gemeente. It is a call for a man who has seen God and has a burden for souls and service. Maar voor een man die God gezien heeft en die een last heeft voor zielen. It is not called for the intellectual with his PhD. Gaat niet om intellectuelen die een doktergraad hebben. It's a call for man who believes that God has humbled his glory in the dust and his will is caught up in the will of God. Maar een oproep aan iemand die zichzelf in het stof gelegd heeft om in het werk van de Heer te staan. This call, Deze oproep all of you voor iedereen, have had, but have not heeded it. maar velen hebben deze oproep niet beantwoord. I want to make it plain. Ik wil het heel duidelijk maken. Why? Waarom? Where is Isaiah? Waar is Jesaja Isaiah is hier? looking at God from the heavenly. Isaiah has experience with God in the sanctuary. Jesaja heeft een ervaring met God in het heiligdom. The cherubims and the seraphims De engelen, de serafims, are dwelling in the sanctuary, zijn daar in het heiligdom. in the presence of God, In de who tegenwoordigheid is van God. holy, Die heilig is. who is just, Die who rechtvaardig is is. righteous, who is merciful, Die genadig is. who is all powerful, Die almachtig is. omniscient, and Alomtegenwoordig. omnipotent. Ja. They're standing in his Ze presence. staan in zijn tegenwoordigheid. Now Isaiah the prophet En Jesaja de profeet realizes that he, in the presence of God, is undone. realiseert zich dat hij onrein is in de tegenwoordigheid van God. His glory has been humbled in the dust. Zijn heerlijkheid is in het stof. And after he is dead to self and sin, En hij sterft de zonde en zijn eigen ik af. the call comes. En de oproep wordt gedaan. After God purges him, Nadat de Heer zijn zonde wegneemt, the call comes. komt de oproep. Whom shall I send? Wie zal ik zenden? And who will go and represent us? Wie zal ons vertegenwoordigen? It's a call to service. Het is een oproep voor dienst. It's a call to sacrifice. Om jezelf te geven, It's a op te call to offeren hardship and pain, voor moeilijkheden en pijn. disappointment, Ontmoediging. being misunderstood. Dat je verkeerd begrepen wordt. It's a call for no compromise. Een oproep om geen compromissen te sluiten. No compromise with sin. Geen compromissen met de zonde. No compromising with the world. Geen compromissen met de wereld. It's a call. Het is een oproep. It's the highest calling that a man or woman could receive. De hoogste oproep die een man of vrouw kan ontvangen. There is no higher work Er is geen hoger werk dan dit. than evangelistic missionary work. Dan zendingswerk. There is no higher calling Er is geen hogere that of those who were called to be literature evangelists. geen hogere roeping dan dat van de evangelist. Now, why is that important? Waarom is dat zo belangrijk? Because if you want the seal of God, Wanneer u het zegel van God wil hebben, you must have a burden for souls. moet u een last hebben voor zielen. Revelation 7, Openbaring 7. the angel De engel says, hurt not the earth, zegt, brengt geen schade toe aan de neither the aarde. sea nor the trees. En niet aan de zee en niet aan de bomen. Now, Revelation 7 is directly connected to Revelation 14. Openbaring 7 is direct verbonden met Openbaring 14. So let's take a look at it together. Y'all know Revelation 14. Oh, y'all Seventh-day Adventists. Y'all should know that like the back of your hand, right? Als Adventisten kennen we toch allemaal Openbaring 14? You know it, right? Your pastor should have been preaching it to you. De predikant heeft u dat moeten leren, toch? If he hasn't, we'll talk afterwards. Anders dan, als dat niet zo is, dan moeten we daarna even praten.
Because, brothers and sisters, Want, broeders en zusters, this is your part of your identity. dit is deel van uw identiteit. We are not evangelicals. Wij zijn niet evangelicalen. We are not ecumenical. We zijn ook niet ecumenisch. We are Seventh-day Wij zijn Adventists. zevende-dagsadventisten. And we believe in the second coming of Jesus Christ. En we geloven in de wederkomst van Christus. We believe that we must have a Christ-like character. We geloven dat we een karakter moeten hebben zoals Christus. We believe that the papacy is still the man of sin, the son of perdition. We geloven nog steeds dat het pausdom de mens der wetteloosheid is. That sits in the temple of God, showing himself, exalting himself, saying that he is God. Die in de tempel zit en die zich verheft en zegt dat hij God is. We believe that he is the beast power that's about to bring his day, his spurious counterfeit Sunday, into prominence in the world. En we geloven dat hij degene is die de valse Sabbat binnenbrengt, de zondag. And we believe that we've been given 3 angels' messages, We geloven dat we 3 engelen boodschap hebben ontvangen. not 3 wavy lines and a cross. En niet 3 golvende lijnen en een kruis. But 3 angels flying in the midst of heaven, Maar 3 engelen die vliegen in het midden des taking a hemels. message that is peculiar and yet the last message of mercy to a perishing world. Een uitverkoren boodschap die de laatste waarschuwing aan een ondergaande wereld inhoudt. So let's break it down. Laten we kijken. Go to Revelation 14:1. We're going to connect. You ready now? We gaan het If you don't have your verbinden. Bible, get your fingers ready. But we're going to connect. Openbaring Alright. 14 vers 1. We gaan het nu verbinden met elkaar. Revelation, I told you Revelation chapter 7 is connected to Revelation 14. Ik heb gezegd, openbaring 7 is verbonden met openbaring 14. And because of time and because of issue, I hope to get past verse 1. En vanwege de tijd hoop ik dat we nog voorbij vers 1 Because there's a komen. lot in verse 1. Want er zit heel veel in vers 1. You know, just one thing just to read the chapter and I saw another angel flying in the that's one thing. Om het gewoon zo te lezen is 1 ding. But it's another thing to read it and explain it in detail. Maar om het te lezen en uit te leggen in detail is een ander. And I looked, and lo, a lamb stood on Mount Zion. En ik zag en zie, het lam stond op de berg Sion. And with him, En- 144,000, En bij hem 144.000 mensen. having his father's name written in their forehead. Met op hun voorhoofd de naam van zijn vader geschreven. All right, now I'm going to ask questions so you can understand. Ik ga vragen stellen zodat u Who's het the kunt lamb? volgen. Let's break Wie it is down. het- Don't tell me Jesus if you don't have a Bible text. Oké, als ik een vraag stel, wie is het lam? Zeg dan niet alleen tegen mij Jezus, maar geef uw bewijs uit de schrift. Who's the lamb? Wie is het 1:20 lam? Go me to John 1:29. Come on, quickly. Johannes You got 1 your Bible? Go vers there. Come on, come on, go. 29. Come around this way. I know everybody want to be formal. Is it Mark? Can everybody you can still see us on the cameras, right? Come around this way. We're too far back. I want to look at people's faces. You ready? Bent u Let's go. klaar ervoor? Let's break it down. You ready? You're chapter 14. You're Seventh-day Adventist, right? U bent zevende-dags Adventist, Or are nietwaar? are you Seventh-day Adventist or you profess Adventist? Bent u zevende-dags Adventist of beleidt u het alleen maar? Hoe I zit need to know. het? Because if you profess, I don't expect you to find nothing. Want als u het alleen maar beleidt, ja, dan gaat het nu ook niet lukken. But if you are a Seventh-day Adventist, Maar als u een Adventist bent, you will search dan zult u de schrift onderzoeken. and you will dig. All right, let's go. John 1:29. Anybody got it? Let's go. Johannes What is 1 John? vers Who's the lamb? John 1:29. 29. Wie is het lam? The Bible says the next day John seeth Jesus coming. John 1:29. Next day John seeth Jesus coming, and said, "Behold, the Lamb of God, which take away the sin of the world." Ja, Johannes 1:29. De volgende dag zag Johannes Jezus naar zich toe komen en hij zei: zie het lam van God dat de zonde van de wereld So wegneemt. who's the lamb? Dus wie is het lam? Who's the lamb now? Wie is het lam? Jesus. Jesus is the lamb. Jezus. So Revelation is speaking in symbols. Is that right? Openbaring is in symbolen, nietwaar? Is that right? Klopt dat? Come on, talk to me. Yes or no? Yes of Yes. nee? Okay. Ja All of right. Thank nee? you. All right. So Revelation speaking in symbols. The lamb is representing Christ. Dus het lam is Christus. All right. Let's prove this. How do we know Revelation is speaking in symbols? Hoe weten we dat de openbaring in symbolen geschreven is? Go me to Revelation chapter 1. Revelation 1 and 2. Come on, let's go. Openbaring 1. Revelation 1 and 2. You should be moving. For older people, you have
you have 1 minute to find your text. For young people, you got 30 seconds. Voor ouderen 1 minuut om de tekst te vinden, voor jongeren 30 All right? seconden. I want you to understand. Y'all with me now? The Bent u- Bible says. De Bijbel zegt, Are you there? bent u daar? I looked and the lamb stood where? Where did the lamb stand? Waar stond het lam? Where was the lamb standing? I'm going to break down your symbols. Okay, let me go back. Give me a symbol for it. Revelation 1 and 2. Openbaring 1 vers 1 en 2. The Bible said the revelation of Jesus Christ, which God gave unto him, to show unto his servants things which will surely come to pass. He sent and signified it by his angel unto his servant John. Openbaring van Jezus Christus die God hem gegeven heeft om zijn dienstknechten te laten zien wat spoedig moet geschieden en die hij door zijn engel gezonden en aan zijn dienstknecht Johannes te kennen heeft gegeven. All right, so wait a minute. He sent and did what? Wat zei hij? Wat deed What's your hij? Bible say? Wat zei uw What does your Bijbel? Bible say? He sent and signified it by his angel. Hij heeft het te kennen gegeven door zijn engel en aan zijn dienstknecht Johannes. And signified means to put in symbols. Te kennen gegeven, dat woord betekent om te schrijven in symbolen. So book of Revelation is written in what? Dus het boek Openbaring is Symbols. geschreven in symbolen. All right, so how do we decode the symbols? We must compare scripture with scripture. Dus hoe weten we wat symbolen betekenen? Door de schrift met schrift te vergelijken. Go with me to Isaiah 28, 9 and 10. Isaiah 28, 9 and 10. Go with me quickly. I want to show you. Jesaja I'm showing you the 28. method. I'm showing you the method we're using tonight. Ik ga u de methode laten zien. You remember? Weet u het nog? Isaiah 28, 9 and 10. Talking about old school Adventism now. I know we got new school out here now, but we got old school right now. Pastor Barry? Huh? Which Isaiah 28, 9 and 10. 28. For precept Jesaja must be, 28 vers... for 9 precept and must 10. be upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line. Here little, there little. Ja, in Nederlands is het vers 10, want het is gebod op gebod, gebod op gebod, regel op regel, regel op regel, hier een beetje, daar een beetje. Now listen very carefully. Precept is one command upon another command. Ja, dus het ene gebod vergelijken met het andere gebod. Line is one scriptural line of verse Eén regel, dat is één vers, similar to another scriptural line in verse. vergelijken met een ander vers. Are you with me now? Ja, In other kunt u mij words, volgen? if I read Jesus, watch this. Let me give you an example of line upon line. Ik geef een voorbeeld van regel op regel. John 1:29 said the next day John see if Jesus coming and said, behold the Lamb of God which take away the sin of the world. In Johannes 1 vers 29 zei, op die dag zag Johannes, die zag Jezus tot zich komen en zei, zie het lam Gods dat de zonde der wereld wegneemt. Now in John 1:36 it says, and looking upon Jesus as he walked, he said, behold the Lamb of God. En bijvoorbeeld in Johannes 1 vers 36 staat, zie daar is het lam Gods. What did I just do? One line of scripture told me that Jesus is the Lamb of God. Dus het ene vers vertelt mij dat Jezus het lam van God is. Another line of scripture told me the same thing. En een andere schriftgedeelte vertelde mij precies The hetzelfde. Bible says in the mouth of 2 or 3 witnesses let a thing be established. Want uit de mond van 1 of 2 getuigen wordt de zaak bevestigd. Jesus called the 2 of lamb, 3 getuigen. and lamb is sanctuary language. En het lam is heiligdomstaal. That's animal sacrificial language. Ja, zoals een offerdier. So we got sanctuary language in the midst of breaking down Revelation. Dus we hebben heiligdomstaal in het begrijpen van de openbaring. Let me give you a big picture. Laat me u het Why grote is beeld the geven. 144,000 standing on Mount Zion? Waarom staan die 144.000 op de berg Sion? Because of the lamb. Vanwege het lam. What did the lamb do? Wat deed het lam dan? He took away their sins. Hij heeft hun He zonde died for them. weggenomen. He died for their sin. Hij is voor hun zonde gestorven. Became their high priest. Hij werd hun hoge priester. Forgave their sins. Heeft hun zonde And as vergeven. a high priest blotted out their sins. En als hoge priester heeft hij hun zonde uitgedelgd. Which allowed them to receive immortality. En daardoor konden ze onsterfelijkheid ontvangen. That's the big picture. Dat is het grote So why are they plaatje. standing on Mount Zion? Why are you going to be in heaven? Waarom gaat u in de hemel zijn? Because Jesus died for you Omdat Jezus voor u and gestorven you were is. born again. En u wederom geboren You bent. accepted him as your Lord and U Savior. heeft hem geaccepteerd als uw You cooperated redder. with him in purifying your souls and obeying the truth. U heeft u geheiligd door gehoorzamen aan de waarheid. And you made up your mind to put away sin.
En u heeft besloten dat u zonde wegdoet uit And you uw became a leven. servant of righteousness. En u bent een dienstknecht van gerechtigheid geworden. Remember Revelation chapter 7? Which one? I'm disconnected. Remember Revelation chapter 7? Even terug naar Openbaring 7. What did verse 3 say? Wat zei not vers the earth, 3? Neither the sea nor the trees. Ja, dat u geen schade Till we moet what? toebrengen. Seal the servants of our God. Maurice, 1 second. Dus dat we de bomen en de zee mochten geen schade toegevoegd worden in de aarde. Ja, totdat de dienstknechten van God verzegeld zijn. Seal. Do what? Seal the servants of our God. De dienstknechten moeten verzegeld worden. Well, who are the servants that are going to be sealed? Wie zijn dan die dienstknechten die Who verzegeld are the gaan servants that are going worden? to be sealed? Wie gaat verzegeld worden? Come on, y'all been reading this all. Y'all should be answering me. This is like the Sabbath school teacher. Y'all ought to be popping. It ought to be popping out your head by now. Kom Who's op, the servants going to be sealed? wie gaat er verzegeld worden? Not the saints. Niet de heiligen. It's a certain. Either you're a saint or you ain't. Of u bent een heilige of niet. If you're a saint, that means you're going to be sanctified. Als je een heilige bent, word je ook geheiligd. And if you're not going to walk in sanctification, you ain't a saint. En als u niet geheiligd gaat worden, bent u ook geen heilige. And that's an old slave talking. Dat is Black oud American gezegd. slavery. Y'all with me now? But I want to make it plain. Maar ik wil het duidelijk maken. Look what the Bible said in Kijk. Revelation chapter and Romans 6:16 through 18. Go with me there. Romans 6:16 through 18. Romeinen 6, I want you to see who's going to have the seal. vers 16 tot 18. Wie zal het zegel ontvangen? Now I'm trying to get you. You got 30 seconds. I have it already. Okay, all right, good. Okay. All right, good. Ready? Look what the Bible says. Know ye not to whom you yield yourselves servants to obey? What are we talking about here? What are we talking about, everybody? Hier staat vers 16. Weet u niet dat aan wie u uzelf als slaaf ter beschikking stelt tot gehoorzaamheid? What are we talking about? Waar hebben we het over? Servants. Dienstknechten, Seal slaven the staat servants of our hier. God. Remember? Know Want ye de not to whom you yield. dienstknechten werden verzegeld, nietwaar? Know ye not to whom you yield yourselves servants to obey? His servants you are to whom you obey. Weet u niet dat aan wie u uzelf als slaaf ter beschikking stelt tot gehoorzaamheid, u slaaf bent van wie u gehoorzaamt? Whether sin unto death or obedience unto righteousness. Of van de zonde tot de dood, of van de gehoorzaamheid tot But gerechtigheid. God be thanked that ye were servants of sin. Maar God zij dank, u was wel slaaf van de zonde. Notice it said were, not are. Er staat was. That means you put away sin somewhere in your life. Dat betekent dat u de zonde ergens weggedaan heeft uit uw leven. But God be thanked ye were servants of sin, but have obeyed from the heart that former doctrine which was delivered unto you. Being then made free from sin, ye became servants of righteousness. Maar God zij dank, u was wel slaaf van de zonde, maar nu bent u van harte gehoorzaam geworden aan het voorbeeld van de leer waaraan u overgegeven bent. En vrijgemaakt van de zonde bent u dienstbaar gemaakt aan de gerechtigheid. Servants of what? So you Dienstknechten van became wat? servants of what? Justicia. Gerechtigheid. Interesting. I'm thinking Spanish now. Gerechtigkeit. But okay, now wait a minute. You became servants of righteousness. Dus u bent dienstknechten van gerechtigheid So big geworden. picture. Dus het grote Who's going to plaatje. be sealed? Wie gaat verzegeld worden? From your Bible. I didn't read Spirit of Uit Prophecy uw yet. Bijbel, hè? I read no Spirit of Prophecy. I'm just giving you a Bible right quick. Who gonna have the seal? Wie worden verzegeld? Servants of what? Dienstknechten Servants of van righteousness. gerechtigheid. Why is it so hard for everybody to get out their mouth? Is dat zo moeilijk? Well, you've been told you're going to be saved in sin. Heeft u gehoord dat u gered gaat worden in de zonde? That's a lie. Dat is een leugen. Plan of salvation never promised to save anybody in sin. Want het plan van redding heeft nooit gezegd dat die mensen gaat redden in hun zonde. Matthew 1:21 said, and she shall bring forth a son, Matthäus 1 vers 21 zegt, en zij zal een zoon baren. and shall call his name Jesus. En zal hem de naam Jezus And he shall geven. save. En hij zal zijn volk redden. He shall what, everybody? Wat zal hij doen? Save. Hij zal zijn volk What does redden. save mean? Wat is redden? It means to deliver. Dat betekent, ja, It means Uitredden. it means to make free. vrijmaken. It means to help you put away.
om u te helpen om weg te It doen. means to help you abandon sin. Om zonde weg te doen. He shall save his people Hij from zal their zijn sins. volk redden van hun zonde. And if he saved you from sin, En als hij u gered heeft van zonde, that made you free from sin, dan bent u vrijgemaakt van then de what type zonde. of servant are you supposed to En be? wat van dienstknecht wordt u dan? A servant to sin? Een dienstknecht van de zonde? No, a servant Nee. to righteousness. Een dienstknecht van de And what is the gerechtigheid. end fruit of your righteousness? En wat is dan het einddoel daarvan? Romans 6:22. Romeinen 6 vers Being made 22. free from sin, Vrijgemaakt van de zonde. you became servants of righteousness. Right? Is that what it says there? Verse 18 was Verse that. 18. Romans. No. 6 verse 22. 18. Verse 22 is, but yes, now made free from Now sin. being made free from sin, ye became servants of what? Vers 22 zegt maar nu van de zonde vrijgemaakt en aan God dienstbaar gemaakt. Servants of what? De dienst van wie? What's it say? You got your Bible? Wat, heeft u What's your Bijbel Bible bij say? u? Wat staat er? Servants of God, and you have your fruit under what? Hebt u als Holiness. vrucht? Wat? Wait a minute. What didn't we talk about that in Heiliging. Sabbath school today? Wasn't he talking about holiness in Sabbath school? Heiliging, niet? Who gonna be considered holy? Dus wie gaan er heilig zijn? Who's gonna be considered holy? Wie gaat heilig zijn? According to your Bible. I'm not talking what some preacher said. Volgens de Bijbel, ik ga niet met wat I'm not talking about what a zeggen, theologian said. en ook niet wat de What theologen did your zeggen. Bible say? Wat zei uw Bijbel? You became servants of God, Dus and you have your fruit unto holiness and in everlasting life. u hebt uw vrucht die tot heiliging leidt met als einde eeuwig leven. Now go back to Revelation chapter 7 We gaan terug naar and Openbaring read verse 3 7. again and add this with it now. En nou moeten we dit toevoegen. What did it say? Wat stond er? Hurt not the earth, Breng de aarde geen neither schade the sea toe. nor the trees, Niet de zee, niet de bomen. till we have sealed Totdat the servants of our God. de dienstknechten van God verzegeld zijn. The who? Wie? The servants of our God. De dienstknechten van onze Well, God. who are the servants of God? En wie zijn die dienstknechten dan? What did Romans 6 just tell you? Wat heeft Romeinen 6 u net Being verteld? made free from sin, Als u vrijgemaakt bent ye van de became servants zonde. of God, En u bent de dienstknecht and van God geworden. your fruit unto what? Holiness. En uw vrucht tot heiliging. But being made free from sin, Maar vrijgemaakt van ye de became zonde. servants of righteousness. Bent u dienstknechten van And so what you got gerechtigheid going on, geworden. you have justification and sanctification together. Dan heb je heiliging en rechtvaardiging in één. Righteousness is justification. Want gerechtigheid is... wait, say again? Righteousness is justification. Dus gerechtigheid is rechtvaardiging. And get this, holiness And- is sanctification through the Spirit and belief in obedience to the truth. En heiliging krijg je als je gehoorzaam bent aan de waarheid. Door het uit te leven, door gehoorzaamheid. So who is the angel sealing? Dus wie wordt er hier verzegeld? Those who have received what? Diegenen die wat ontvangen? Justification and Rechtvaardiging sanctification. en heiliging. Now wait a minute. Where's the angel coming from? Waar komt die engel vandaan? Where's he coming from? He's coming from the east. Hij komt van het oosten. If you read Numbers 2, chapter 2, verse 3, Which one? if you read Numbers 2, verse 3, Numeri 2 vers 3, als u dat leest, you read where the children of Israel were to set up their camps dan and zie set their je, standards, dat het volk Israël zijn standaarden neerzet. and that Judah, pay And that- attention, Judah and had that- set their standard towards the rising sun. En dat Juda zijn banier zette in het oosten, waar de zon opkomt. Do you remember anything about Judah? Weet u Do you iets remember over Juda? anything about Judah? Anything? Herinnert u iets over Juda? Do you remember when a book had to be opened in heaven? Do you remember when a book had to be opened in heaven? Weet u nog dat een boek geopend moest worden And in when de the book was hemel? open, En toen het boek open was, remember God the Father had a book with 7 seals. God de Vader had een boek met 7 zegels. And he said, and the angel cried with a loud voice, who is worthy
En de engel zei, wie is Who is waardig? worthy to open the book Wie is waardig om het boek te openen? and loose the seals thereof? En de zegels daarvan te openen. And no man in heaven, Niemand in de no in hemel. earth, Of op de aarde. nor under the earth Of onder de was aarde. able to open the book Kon het boek openen. and to look thereon. And to look thereon. En om daar dat in te zien. And John said, En Johannes zei. and I wept much, En ik huilde zeer. because no man was found worthy Want niemand was waardig to open the book om dit boek te openen. and to loose the seals thereof. En de zegels te openen. Then one of the elders came unto me and said, weep not. En een van de ouderlingen kwam bij mij en zei, huil niet. Behold, the lion of the tribe of Judah. Zie de leeuw van de stam Juda. What did he call him? Behold, the lion of the tribe of Judah Zie de has leeuw prevailed van Juda heeft overwonnen. to open the book Om het boek te openen. and loose the seals thereof. En de zegels te Now, openen. now, why are we bringing that up? You said, what that got to do with the 144,000? Wat heeft dit met de 144.000 Let me te go a little maken? closer with you. Laten we dichterbij gaan. What did Jacob say? Wat zei Jacob? There was something that would never depart from Judah. You remember what it was? Nooit zou wijken van Juda. You remember what it was? De scepter. He said, the scepter De scepter shall not depart from Judah, zal Judah, niet wijken van Juda. neither a lawgiver from between his feet. Nog een heerserstaf van tussen zijn voeten. What was Judah? Wat was Juda? What was that major characteristic? Wat was het grootste kenmerk? They were the lawgiver. Zij gaven de wet. So wait a minute. Who's the lawgiver in the last days? Wie is de wetgever in deze laatste dagen? What church? Welke gemeente? What church is advocating the law today? Welke gemeente houdt de Among wet? the ecumenical alliances and everything else going on, what church is advocating the law of God? Terwijl allerlei Today. ecumenische dingen gaande zijn. Wie The houdt de Seventh-day wet? Adventist people are Judah. Het volk van God, de Zevendagse Adventisten, houden de wet hoog en daarom representeren zij Juda. And they're supposed to be uplifting the Sabbath right now and calling men out of Babylon. En daarom hebben zij de Sabbat en roepen mensen uit Babylon. Not joining with Babylon. En ze gaan niet samen met Not talking Babylon. about what I like about the Babylon. You know, I just really love. Excuse me. Niet van ik hou daar zo van. Laten we samen gezellig. What are you? Wacht even. You're the remnant of U the bent- seed of the woman. Het overblijfsel van het zaad van de vrouw. You keep the commandments of God. U houdt de geboden van You have the God. testimony of Jesus Christ. U heeft het getuigenis van Jezus We're not sitting here Christus. playing games with the evangelical world who are downtrodden God's law. Dan kunnen we geen spelletjes spelen met diegenen die Gods wet onder de voeten vertreden. Have you lost your minds? Bent are u you uw mad? verstand kwijt? The Bible says, told you who's going to heaven. You know, everybody's supposed to go into heaven, right? Big picture. Let's look at big picture. De Bijbel zegt net You going to wie heaven? er behouden You wanna go gaan to heaven, worden. Right? You want to go to heaven, right? Iedereen wil toch naar de See? hemel gaan, You plan on toch? going to heaven, right? Ja? Niet Why waar? y'all go like this? Like it's a strain. You ought to be, yeah. You ought to be, amen, hallelujah. Yes, I'm going to heaven. I'm going. If you're not Beetje planning on meer going, enthousiasme. if you're not planning on going, I can understand y'all being a little tiptoeing. But if you're going, yeah, I'm going. Als u klaar bent, staat de popel op Yes, de gaan. Kom op. I didn't give out the world to live down here forever. Want ik wil niet hier voor eeuwig leven. Because everybody who lives down here forever Want iedereen die hier voor eeuwig leeft, hier will be beneden, destroyed forever. zal voor eeuwig vernietigd So this is worden. not why. So I am planning on getting out of here and Dus- going up there and then coming back down with them. Dus ik plan om te vertrekken en niet meer terug te komen. Op deze Amen. manier. Amen. I'm Ja, just trying to be real with you. Listen, folks. Listen. luister. You've been in this message too long to lose your soul now. U bent te lang in deze boodschap geweest om uw ziel This te is not a verliezen. game. Dit is geen spelletje. The devil and his angels are playing for keeps right now. Want de duivel en zijn engelen die spelen spelletjes. They are no respecter of persons. En zij respecteren geen personen. They are like bloodhounds.
Want ze zijn als bloedhonden. They are seeking to destroy you before you ever make a decision to follow Jesus and be a real, true Seventh-day Adventist Christian. En ze willen je weerhouden om een echte, ware Adventist te zijn. You're the object of attack. Joor? You're the object of the attack. Ja, en jij bent het punt van aanval. Ja? Because Het you know doelwit. because you know too much. Want je weet te veel. Or you have access to that which would convert the world if they had it. Want jij hebt de attributen om de wereld te bekeren. So he does everything he can Dus hij doet alles wat hij to kan give you music. om je muziek te He give you the geven. rap stuff. Allemaal raps. He give you your Jay-Z and all the stuff you want. En alles wat je maar wil. Give you all your social media. Now you got AI talking to you Nou like heb he's je ook God. nog AI erbij met je en je social media. You know, AI is talking now and everybody thinking AI is God now. Y'all know that, Iedereen right? denkt dat nu AI is als God. AI, where do you live? Waar woon je? I live within you. Ik woon That's in AI jou. today. Dat is AI vandaag. You know, AI, I think I ought to get married to you. Ik denk dat ik met jou wil trouwen. Oh, Charles, what a charming thought. Charles, oh, zo This is charmant AI. is die. You think I'm joking. I am not joking. Ik maak geen grapjes. People have gotten to the point where they believe that AI is Mensen- now a human companion and they can even become intimate with it. Mensen geloven nu dat het net is als een andere mens waar je intiem mee kan worden. This shows you the social engineering experimentation that's taking place with your cell phones and your human mind. Ja, dit is een communicatie tussen je telefoon en de menselijke geest. Kijk uit. You are being immersed into transhumanism. Ja, dat is een soort transmenselijkheid. People don't, you're thinking about something like you see on Cyborg or Arnold Schwarzenegger, Terminator. No. You're being terminated as you keep interacting with something that's not real. Ja, je gaat verder in een onrealistische wereld. Notice what I said, you're being terminated. En jij gaat eraan in het proces. You're becoming a number, Je wordt een nummer A in het statistic. proces. not a human being. This is not a human being. Geen mens, This is what the devil is doing. want dit is wat de duivel doet. At the time when the sealing In de tijd waar de verzegeling gaande is. is about to be over. Let me go one more step with you. Let's Nog go één closer. stap. So the angel said, "Heard not the earth needs to be sealed the servants of our God," and they're where? De engel zei Where they van gonna be het sealed? brengt geen schade toe voordat we de dienstknecht hebben Where they gonna be sealed verzegeld. at now? Aan hun voorhoofden. In their forehead. Dus we worden verzegeld Why aan the ons forehead? voorhoofd. Waarom het What is it voorhoofd? about the forehead that's so important? Wat is er zo belangrijk aan je voorhoofd? Now, if you took anatomy and physiology, you already know that the frontal lobes carry the will. De frontale hersenkwap heeft de wil. Your will is the power of decision. Uw wil is de macht om te beslissen. When you prayed that prayer today in the Sabbath school, Als je het gebed bidt in de Sabbatschool, you heard me say that no one can pray the Lord's Prayer niemand kan het Onze Vader bidden and truly have the experience of the prayer en werkelijk de ervaring hebben van dit gebed, unless they're born again. tenzij ze wederom geboren zijn. John 3:3 says, except the man be born of the water. No, John 3:2 says, except the man be born again, he cannot see the kingdom of God. Johannes 3 vers 3, tenzij iemand wederom geboren wordt, kan hij het koninkrijk Gods niet zien, zei Jezus. John 3:5, except the man be born of the water and spirit, he should not enter the kingdom of God. En in vers 5 staat, tenzij iemand geboren wordt uit water en geest, kan hij het koninkrijk niet binnengaan. And in Luke 17:20, it said, Jesus said, the kingdom of God cometh not with observation, for the kingdom of God is within you. Which one was that? Luke 17:20. 17. Yep, Luke 17:20. You see it there? Lucas 17:20. And when the Pharisees had demanded, when should the kingdom of God come, he said, the kingdom of God cometh not with outward observation, for the kingdom of God is within you. Ja, daar zegt, en toen hem door de Farizeeën gevraagd werd wanneer het koninkrijk van God zou komen, antwoordde hij hun en zei, het koninkrijk van God komt niet op waarneembare wijze. All right, what time is it? You have 10 minutes. I got 10 minutes. I want to be sure. All right, just watching. All right? Now let me move on. Let me get you the point. Oké.
Now, the question that we need to settle right now is this. De vraag die we moeten settelen is, Can Jesus seal you? kan Jezus u verzegelen? Can the angel that you do not see right now, Kan die engel die u nu niet ziet, but we wrestle not against flesh and blood, we got invisible forces here at work. want we hebben onzichtbare machten, zoals in Efeze staat. We hebben niet te Can the strijden sealing tegen angel vlees en bloed. Put a seal on you today? Kan de verzegelende engel zijn zegel op u plaatsen vandaag? Can God put his seal in your forehead Kan today? God zijn zegel in uw voorhoofd plaatsen vandaag? Could he seal you right now? Kan hij u nu verzegelen? Are you safe to save? Bent u de zonde afgestorven? That's a question that everybody got to answer. Dat is een vraag die iedereen moet beantwoorden. And why is that important? Waarom is dat belangrijk? Because we must have the seal before we enter the time of trouble, Want wij moeten het zegel hebben voordat we de tijd van benauwdheid binnengaan. not after. Niet daarna, We must have it before. maar daarvoor. And what marks the time of trouble? En wat markeert of wat kenmerkt de tijd van problemen? Sunday. Zondag. No. Sunday. Go me to Matthew 13. Matthäus 13. Matthew 13, right quick. Just give you, I gotta go through it. I gotta get you through. Matthew 13, the Bible says, and when the sun was up. Which Matthew 13, 5, I think it is. 13, 6. verse 6, yes. And when the Matthäus sun was 13, up, vers 6. and when the sun was up, En- they were scorched by the heat En and to- withered. En toen de zon opgegaan was, verschroeide het en doordat het geen wortel had, verdorde het. Now Jesus is talking about a seed here. Jezus spreekt hier in deze context over The het sower went to zaad. sow a seed. Want de zaaier zaaide. Now, what's the purpose of a seed? Now, this goes back to Revelation chapter 7, believe it or not. Dit is In chapter allemaal 14. verbonden met Openbaring 7 en 14. I'm going to show you. What's the purpose of a seed? Wat moet er met het zaad gebeuren? When Genesis chapter 1, In Genesis Verse 1, 9. vers 9. and God said, let the earth bring forth grass, and the herb bearing seed, and the fruit tree yielding fruit after its kind, whose seed was in itself upon the earth. And the earth brought forth grass, and the herb bearing seed, and the fruit tree yielding fruit after its kind, whose seed was in itself upon. This is 9, Vers 11 hier. verse 11. Dus Genesis 1 vers 11. En God zei, laat de aarde groen doen opkomen, zaaddragend gewas, vruchtbomen die naar hun soort vruchten dragen, waarin hun zaad is op de aarde. En het was zo. What's the purpose of the seed? Dus wat is het doel What did the van Bible het say? zaad? Wat zei The de seed must do Bijbel? what? Produce Het is om vrucht te after dragen his kind. naar zijn soort. So if I plant an apple tree, what am I looking for? An apple seed? I'm going to plant an apple what? I'm looking Dus for een apple what? appelzaad Tree. veroorzaakt een appelboom en appels. If I plant mangoes, Als ik mango's mango plant, seed, I'm looking for a mango tree. dan kijk ik ook Some naar of een you mangoboom. some of you from the Caribbean and everything else, you know exactly what I'm talking about. If I plant bananas, Als ik bananen zet, plantains, plantain. I'm looking for that plantain tree or that banana tree, right? Correct? Ja, dan verwacht ik dat See? ook. Correct? All right. So wait a minute. So the seed produces after its kind. Dus het zaad brengt vrucht voort naar zijn soort. Now in this parable, Jesus is talking about the word of God. In deze gelijkenis spreekt Jezus over het woord van God. Who was the word of God? Wie was het woord van God? Remember John 1:1? Johannes 1, In the vers beginning 1. was the word In with het God, begin and the was word het was woord. God. En het woord was bij God en het woord The was same God. was in the beginning with God. Hetzelfde was in het begin bij God. All things were made by him. Alle dingen zijn door hem geworden. Without him was not anything made that was made. En zonder hem is niets geworden dat geworden And the is. word was made flesh and dwelt among us. En vers 14 en het woord... And we beheld his glory. En het woord is vlees geworden We en beheld heeft his what? onder ons gewoond. His glory. En we hebben zijn heerlijkheid aanschouwd. And remember what is his glory? Wat is die heerlijkheid? His character. Zijn karakter. His name. Zijn naam. Name and character are synonymous. Naam en karakter zijn synoniemen in de When Bijbel. Moses said, I beseech thee, in Exodus 33, Net zoals in Exodus 33 staat, waar Mozes zei... show me thy glory, verse 18 and 19. Laat mij toch uw heerlijkheid zien. God answered Moses back,
En God antwoordde Mozes en and zei, said, I will make all my goodness to pass before thee, ik zal al mijn goedheid aan u and I voorbij will laten proclaim gaan. the name of the Lord before thee, En ik zal de naam des Heren voor u and I'll be uitroepen. gracious, I'll be gracious, I'll show mercy upon, I'll show mercy. En ik zal genadig zijn aan wie ik genadig ben. The name dealt with character. De naam had alles te maken met de karaktereigenschappen Then in van God. Exodus 34, 5 through 7, En in Exodus 34 vers 5 tot and the 7. Lord descended in a cloud and stood with him there, God die was in de wolken en stond daar. and proclaimed the name of the Lord. En hij riep de naam des Heren voor hem uit. What's his name? En wat was zijn naam? Jehovah Jireh? Jehovah Jireh. Is that his name? Is dat zijn naam? What's his name? Wat is zijn naam? Jehovah. Jehovah? Is that his name? Is dat zijn naam? What's his name? Wat is zijn naam? El Shaddai. El Shaddai? Is that his name? Is dat zijn naam? What's his name? Wat is zijn naam? His name is love, merciful, Zijn naam Gracious. is barmhartig, long-suffering, genadig, abundant in goodness and truth. geduldig en rijk aan goede tierenheid en trouw. Because name is not just a title. Want een naam is niet zomaar een titel. It's not just a memorial of what God did in a certain place. Niet zomaar een gedenksteen aan wat God in een bepaalde plek heeft gedaan. Name is dealing with his character. Mijn naam heeft alles te doen met zijn Who karakter. is this God Wie is deze that God? created the heavens and the earth? Die de hemel en de aarde heeft geschapen. Yes, you call him El Shaddai. Ja. Yes, you call him. I said, who is this God Ja. Wie is deze God? Je noemt hem El Shaddai. that made heaven and earth? Die hemel en aarde heeft His gemaakt. name Zijn naam is merciful, is genadig, gracious, geduldig, long-suffering, barmhartig, abundant in goodness and truth. geduldig, rijk aan goede He keeps tierenheid mercy en for trouw. thousands, En hij houdt zijn genade aan duizenden. forgives iniquity and transgression and sin, Die ongerechtigheid, overtreding en zonde and by vergeeft. no means clears the guilty. Maar die de schuldige zeker niet voor onschuldig houdt. That's his name. Dat is zijn naam. Do you have his name? Heeft u zijn naam? Do you have your father's name? Heeft u de naam des vaders? Do you have love? Heeft u liefde? Are you merciful? Bent u genadig? Are you have joy? Heeft u vreugde? Do you have peace? Heeft u vrede? Do you have the fruit of the Spirit? Heeft u de vruchten van de Because your geest? fruit of the Spirit is the Father's name. Want de vruchten van de geest is de naam van de Vader. Is it in your forehead? In uw voorhoofd. Do these character traits dictate how you talk to people? Zijn karaktereigenschappen bepalen die hoe u spreekt met anderen. How you talk with your wife? How you talk to your Hoe husband? u spreekt met uw How man you of uw talk to vrouw. your children? Hoe u spreekt met uw kinderen. Do you have love, joy, peace, Heeft u- long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance? Heeft u al deze vruchten van de geest. Hè? Vreugde en liefde en matigheid en al die dingen. Because that's the name. Want dat is de naam. That's the character Dat is het karakter. that you're supposed to bear as fruit. Die u zou moeten dragen als vrucht. That's what Jesus is waiting for. Daar wacht Jezus op. He wants to thrust in his sickle, Hij wil zijn sikkel but he erin got to go slaan. like this. Maar dan neemt hij zijn sikkel en dan moet hij stoppen. Why? Waarom? Because he doesn't see the fruit Omdat hij de vruchten mist of the Spirit van de geest. in the lives of the people In de levens van de mensen. so that they can be justified Dat ze gerechtvaardigd kunnen and worden. sanctified En geheiligd by the Spirit door de geest. to have the seal. Die het the zegel living hebben God. van de levende God. So let me just say this to you. Laat me alleen dit zeggen. I got 1 second. Ik heb 1 seconde nog. At this time Deze tijd, in Revelation, when it says this, and when the sun was up. als het staat, de zon ging op. What is the sun talking about? Waar gaat het Go over? to Ezekiel 8:16. Ezekiel 8:16. In Ezekiel 8, vers 16. Right? Remember?
And he brought me into the Lord's house. Hij bracht mij in het huis des Heren. And and you remember that? Ezekiel chapter 8, verse 16? Ezekiel 8, vers 16. And he brought me into the inner court of the Lord's house. Between the porch and the altar were about 25 men, with their backs towards the temple of the Lord, and their faces towards the east. And they worshiped the sun towards the east. Vers 16 zegt, daarop bracht hij mij naar de binnenste voorhof van het huis van de Heere. En zie, bij de deur van de tempel van de Heere, tussen de voorhal en het altaar, bevonden zich ongeveer 25 mannen met hun rug naar de tempel van de Heer en hun gezichten naar het oosten. Die bogen zich neer naar het oosten voor de zon. What was in the east? Wat The was sun. in het oosten? Dat was de zon. What did Matthew 13 say? En wat zei Matthäus 13? When the sun comes up. Als de zon opkomt. This is not talking about agriculture. Dit is niet over landbouw. This parable is talking about Sunday observance. Het gaat over zondagsheiliging. Sunday observance is about to rise. Het is op het punt om op te komen. And when Sunday arises, En wanneer de zon opkomt, it's coming with heat. dan komt dat met hitte. And every man's work is about to be tried. En ieder mens werk zal worden beproefd. When the sun rose up, Toen de It zon brought heat. opkwam, nam And- het hitte. and the Bible said they withered. En er staat, ze verdorden. What withered? Wat verdorde er? The seed. Het zaad. Well, what seed was that withered? Welk zaad? Those who's supposed to be rooted and grounded Diegenen die geworteld zouden moeten zijn with the word of God, in het woord van God. who represented the remnant church, Die het overblijfsel voorstelden. who had the commandments of God Die de geboden van God and the hadden. testimony of Jesus Christ. En het getuigenis van Jezus. But the Bible said when the sun came up, Maar de Bijbel zegt, de zon kwam op. many of them were withered. En vele verdorden. Well, how do you wither in closing? Hoe verdor je? How do you wither? Hoe verdor je? John 15, Johannes 15. I am the vine, Ik verse ben de 5, wijnstok. ye are the branches. Gij zijt de ranken. He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit. Hij die in mij blijft en ik in hem, die zal veel vrucht For dragen. without me ye can do nothing. Want zonder mij kunt gij Verse niets 6, doen. if a Vers man 6, abide not in me, als iemand niet in mij if a man blijft. abide not in me, Als iemand niet in mij blijft. if a man abide not in me, Als iemand niet in mij he is blijft. cast forth as a branch Is hij als een rank and is withered. die afgesneden is en hij zal verdorren. And when will it be seen if you are abiding in Jesus or not? En hoe ga je dat zien? Of je in Jezus blijft of niet? When the sun comes up. Als de zon opkomt, zal And how dat close are we- zichtbaar worden. How close are we to the sun coming up? En hoe dicht staan we daarvoor? Look at Mark 4:2. Mark, Marcus 4 vers 2. come on, right here, come on. Let you go. I see everybody worried. Let's go. Mark, it talks about very early morning, sun rose up. Vers 6. Yeah. Mark 16:2. No, Mark 4. 16:2. Listen to this. Look at Mark 16:2. This is dealing with Jesus' resurrection. But we also dealing with a parable connecting with the sun. Look at this. Marcus 16 vers 2. And very early in the morning, En heel vroeg, the first day of the week, op de eerste dag van de week, they came to the sepulchre kwamen zij bij het graf at the rising sun. toen de zon opging. What happened on the first day of the week? What came on the first day of the week? Wat gebeurde er op de eerste dag der week? What the Bible say? Wat zei de Bijbel? Jesus rose Jezus stond op, early that morning. vroeg in die ochtend, He rose before the sun did. voor de zondag. Because when they crucified men, they were crucifying them to Mithra, the Want, sun god. want ze kruisigden de mensen onder de god Mithra. The ancient Roman worship was sun worship. Want de Romeinse aanbidding was zonaanbidding. And when Jesus rose before the sun did, En toen Jezus opkwam voor de zon, it showed that the Son of God de Zoon van God, had defeated the sun god.
had de zonnegod verslagen. And that's why it was so important. En daarom was het zo A lot of people don't belangrijk. realize that. Mensen realiseren zich dat niet. And what you're looking at En wat je ziet, is the Bible said the first day of the week de eerste dag der week was the rising of the sun. was waar de zon opkwam. In the parable, In de it gelijkenis, said that when the sun rises, toen de zon opkwam, let's break it down. When the first day of the week toen de eerste dag der week rises as a day of worship, opkwam als de dag van aanbidding. the remnant seed of God's people, His church, Seventh-day Adventists, Het overblijfsel, de zevende dag Adventisten, are going to be tested zullen getest with worden fiery trials. met vurige And beproevingen. many of God's people are about to be withered En velen zullen verdorren, because they do not abide in Jesus, omdat ze niet geworteld zijn in nor Christus. bear the fruit. En ook de Of the vruchten van de geest niet dragen. They will have grieved the Holy Spirit Ze hebben de Heilige Geest because the bedroefd, parable says want de gelijkenis zegt, they were without moisture. wie wil dat? They were without moisture. Ja, ze waren zonder vocht. So closing, In een afsluiting, 104,000 die 144.000 have the seal of God in Revelation chapter 7. hebben, die het zegel van de levende God hebben in They have Openbaring developed the 7. character of Christ fully. Ze hebben het karakter van Christus volledig They have ontwikkeld. plenty of moisture. Ze hebben vocht, They have the early ze hebben de vroege and latter rain. en late regen. And they represent the character of God. En ze vertegenwoordigen het karakter van God. And it's through them and others En door hun en anderen that the earth is lightened with His glory. zal de aarde verlicht worden met zijn I just don't have time heerlijkheid. to go into all the detail. Ja, but This is the main issue. we kunnen niet in alle details The gaan angel vanwege that's de sealing tijd. from the east Maar dit is waar het over gaat, het grote plaatje. De engel van het is oosten Jesus Himself. is Jezus zelf. He's called Wonderful, Hij wordt wonderbaarlijk Counselor, genoemd. Raadsman, Mighty God, machtige the God, Everlasting Father, eeuwige Vader, the Prince of Peace. vredevorst. It is Jesus Hij is Jezus. who is the angel from the east Hij is de engel van het oosten. with the message for the final sealing of the remnant of His Met people. de boodschap van de uiteindelijke verzegeling So my van appeal to Gods you this volk. morning is again this. Mijn oproep aan u is vanmorgen. Can God seal you? Kan God u verzegelen? Can He put His seal in your forehead? Kan Hij zijn zegel op uw voorhoofd plaatsen? Only you know that. Alleen u weet dat. And if it's your desire to have that seal of God, Als het uw wens is om dit zegel te hebben, will you raise your hand if you want the seal of the living God? wilt u dan uw hand opheffen? Heaven sees your hand. Als u Heaven het sees the zegel hearts van too. God wilt hebben, Let's pray. laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, please have mercy. wilt u genade geven? We're not ready. We zijn niet voorbereid. The sun is coming up. De zon komt op. Church and state have come together Kerk en in staat America. zijn samengekomen In America. in Amerika. And now, Lord, En nu, Sunday is on the horizon. en zondagsviering staat op de horizon. Soon we'll be tested. We zullen spoedig de test moeten doorstaan. Please let us not wither. Laat ons alstublieft niet verdorren. Please help us be found abiding in Jesus. Help ons dat we in Jezus mogen blijven. Have mercy, Lord, for us if we've not done what we should. Heb genade met ons, omdat we niet dat hebben gedaan wat we moesten doen. Have mercy for our backsliding. Voor onze nalatigheden. Have mercy from us turning away from this message. Dat we onze afvalligheid ten opzichte van deze boodschap. Have mercy if we have held on and loved this present world more than we loved you. Heer, het spijt ons als we deze wereld meer lief hebben gehad. dan Lord, u. help us be sober. Help ons om nuchter te zijn. Help us come and realize our accountability before Thee. En
te beseffen dat we rekenschap hebben af te leggen voor u. Help us not fear men anymore, but truly fear God. Help ons niet de mensen te vrezen, maar werkelijk u te vrezen. Help us not give glory to men, but let's give glory to God. Dat we niet eer en heerlijkheid geven aan mensen, maar aan u. Lord, let our glory be humbled in the dust, Dat onze heerlijkheid in het stof mag gaan. that Christ may be seen in our words, our thoughts, our actions, Dat Christus mag worden gezien in onze daden, in onze gedachten, in ons handelen. that we might have the fruit of the Spirit, Dat we de vruchten van de geest mogen that we hebben. might know of a certainty what we believe and why we believe it, Dat we zeker mogen weten wat we geloven en waarom we het geloven. that we can have the intellectual and spiritual settling into the truth that we cannot be moved. Heer, dat we zo die geestelijke vorming mogen hebben, dat we gesetteld mogen zijn, geworteld in uw waarheid. Please, Father, Alsjeblieft, Vader, don't let the sealing angel pass us by. laat de verzegelende engel ons toch niet voorbij gaan. You said about the third angel, fearful is his work, U heeft gezegd van de derde engel, terrible is his mission. vreselijk is zijn werk. He is the angel that separates the wheat from the tares. Hij is de engel die de tarwe van het onkruid scheidt. And this is a terrifying ordeal, En Heer, dat is een vreselijk oordeel. but it must be. Maar het moet geschieden. Please, Lord, Alsjeblieft, Heer. help us all obtain to the seal of God. Help ons dat zegel van u te Be with bereiken. those who are visiting. En diegenen die ook hier bezoeken. Let your truth be stamped in their minds, Laat uw waarheid toch in hun gedachten zijn. that they will not forget, Dat ze niet mogen that they will vergeten. seek your face Dat zij u zoeken. to learn how to escape the mark of the beast Om te leren hoe ze het merkteken van het beest En moeten ontvlieden. and receive the seal of God. En hoe ze het zegel van u kunnen krijgen. And we address our prayer to the most holy place Wij adresseren ons gebed naar het allerheiligste in het of the heavenly heiligdom. sanctuary. Van het hemels heiligdom. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Thank you, Pastor, for the word from direct from heaven, I will say. Welcome aboard KLM. In just a few minutes, we'll be landing at Amsterdam Airport. Pastor Barry, prepare, because we are here. And the foundation of our movement as a people. You know, I was alarmed the other day as I was listening to the news. Mayday! Er komt er een revivaldag in Den Haag. Een oproep tot ontwaken. De tijd is nu. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Thank you, Jesus, for reminding me. We moeten snel naar Laan van Hoornwijk nummer 140. De uitzending moet nu live gaan. We moeten snel naar Laan van Hoornwijk nummer 140. De uitzending moet en nu live gaan. Have you heard the good news? We need revival. Do you know that Pastor Maurice Berry is coming to ATS Ministry? Tickles me. We need more of the Holy Spirit. And we need to be led by God's Spirit. And we need to be buried in the fruits of the Spirit, one towards This another. coming Sabbath, you have to be And if we at don't Laan have van these Hoornwijk fruits- 140 in Den Haag. Don't be too late and don't miss the date. You're all invited to ATS Ministry, Quaid, July 19th. Pastor Barry, you have arrived in the Netherlands. Are you ready for the revival? I will be there!
Ik kan niet bij jou komen, schatje. Ik ga naar de kerk. Pastor Barry gaat vandaag preken.